Mooi of zonder kluut, dat jouwt ze neert, de actievierders in Gietjerk. Alles beter als die kerelen stikken in het dorpshet. De gemeente zou al lang maar een concreet plan komen, maar het geduld van de dorpsbewoners is op. Oh, waardeloos. Is niet, hè? Waardeloos. Ja, het centrum dat is helemaal niks, hè. Het is hopeloos. En je kent er wel wat verzwijden, maar ja, dat wordt toch niks dingen. Inwendig ben we pisniedig hier op een kanteland. Steeds maar eerlijk. Maar toch een ludieke actie dus. De politie komt te zien, maar die vindt het wel best. Die snappen ook wel dat het dorp zien nog had van de keelslag. Het is hier ook een keelslag. Dan maar dat winkelcentrum zijn, dat is gewoon een trieste, hele trieste ogenblik. En ik bedoel, ja, god, je bent het hart van de Trinwoorden. Dat vind ik gewoon, dat ken dat wel los. Er in Noord-Burgum en Burgum en Hurgriep gebeuren dingen. En dan zei ze op je beurt van, god, ken dat dan je net wat meer? Dat wordt wel heel spendeerd. Ja, ik maak subsidies en alles. En dan denk ik, ja, god, waar ben je hier nou mee bezig? Nou, er is al hier actie in het dorp. Kriesbem die planten weer omdat de mensen het te keel vinden om ja, bij de gemeente aandacht te vregen. Maar is dat eigenlijk net taak van het dorpsbelang? Ja, absoluut. Daarom zijn we er ook druk mee bezig. Dwarpsbelang komt uit met een concreet plan voor een leefbaar centrum. Met een nieuwe winkel, een dwarpshuis en een zeeltje van bruiloften nessa. Klinkt goed, maar waar moet dat betalen? Wij hebben het zo uitgewerkt dat er niet een heleboel geld opgehoest moet worden door de gemeente. Wij vinden dat dat ook niet hoeft, niet nodig is. Er is ruimte zat hier. Maar je moet niet zomaar wat gaan bouwen en een dure oplossing kiezen. En wij hebben alles bij elkaar gelegd en nou blijkt dat het tegen geringe kosten op een hele korte termijn gerealiseerd kan worden.